Good morning, dear Thai, dear Suko, dear friends. Let's listen to 3 sounds to the bell before we begin today's sharing. Goedemorgen, lieve Thai, lieve Suko, lieve vrienden. Laten we naar 3 klanken van de bel luisteren voordat we gaan beginnen. Dear friends, it's very wonderful to see the little children in a retreat like this. Lieve vrienden, het is heel mooi om de kinderen te zien in een retraite zoals deze. The other day when I share my stories of Sangha, I look into the eyes and I see that the children are very, very happy. En 2 dagen geleden, toen ik mijn verhaal vertelde over Sunha, toen keek ik in de ogen van de kinderen en zag dat ze heel blij waren. And that's how it should be. All children should have a very happy, memorable childhood. En dat is zoals het zou moeten zijn. Alle kinderen zouden een mooie kindertijd moeten hebben. I also have a very beautiful childhood. Ik heb ook een mooie kindertijd gehad. When I was young, I got to live with my grandparents in the south of Vietnam. Toen ik klein was, toen woonde ik bij mijn grootouders in het zuiden van Vietnam. During that time, I remember I was about 5 years old. En in die tijd, ik was ongeveer 5 jaar oud. I was too young to understand, but I think my dad went to jail, and my mom took me to my grandparents in the countryside. Ik was te jong om het helemaal te begrijpen, maar mijn vader die zat in de gevangenis en mijn moeder die had me meegenomen naar het platteland. She left me there and she said, stay with grandparents, and I was very okay with that. En ze liet me daar achter en ze zei, blijf bij opa en oma. En ik was daar heel blij mee. Because I love my grandparents. Want ik hield van mijn grootouders. They always give me gifts, they always take care of me whenever I see them. So I was very, very happy to live with them. Want ze gaven me altijd cadeautjes en ze zorgden altijd voor me als ze me zagen. Dus ik was heel erg blij om bij hen te zijn. Our house was next to a river. En ons huis was naast de rivier. And I have a bamboo grove and I make it my castle. En er was een bamboebosje en ik maakte daar mijn kasteel van. It's like we have a tree house here. Net zoals je hier een boomhut hebt. So me and my buddies, we always hang around in the bamboo grove and we play all day. Zo, en mijn vriendjes en ik die hingen altijd rond bij dat bamboebosje en we konden de hele dag spelen. And when it's too hot, we jump down and we swim. En als het te heet werd, dan gingen we naar de rivier en dan gingen we zwemmen. And I also walk around with a fishing pole. I go fishing all day. En ik liep ook rond met een hengel en ik ging ook wel eens de hele dag vissen. I don't have a dog, but I have a little pig. And he follows me everywhere. En ik had geen hond, maar ik had een varkentje en die volgde mij waar ik ook heen ging. The place we live, we did not have electricity or running water. En waar ik woonde was er geen elektriciteit of stromend water. So my grandparents would collect the rainwater to drink. En dus mijn grootouders die verzamelden het regenwater om te drinken.
And then we used the river to wash and everything else. En dan gebruikten we de rivier om te wassen en alle andere dingen te doen. So my greatest entertainment at night is to listen to my grandfather tell stories. Dus het grootste amusement wat ik had, dat was om 's avonds naar mijn opa te luisteren die verhaaltjes vertelde. Because we live in the countryside, he make his own alcohol and he invite his friends over to drink. En we woonden op het platteland, dus hij maakte zijn eigen alcohol en hij nodigde zijn vrienden uit om langs te komen en samen te drinken. So he and his friend would just sit around a fire and drinking, and me, I sit next to them eating all their food. En dus hij en zijn vrienden zaten rond het vuur en ze dronken en ik zat naast hen en ik at al hun eten. But the best thing is all the stories they tell, from the war story to story when they were grown up. Maar het mooiste was de verhalen die ze vertelden. Verhalen over de oorlog of verhalen over toen ze volwassen waren. And the more they're drunk, the deeper the stories they will tell, the secrets. En hoe dronkener ze waren, hoe dieper de verhalen, hoe meer geheimen ze vertelden. So for me, that was the best time of my life. Dus voor mij was dat de mooiste tijd van mijn leven. But the truth in life is that no matter if you want to or not, suffering will always come. De waarheid in het leven is dat of je het nu wil of niet, er komt altijd lijden. As we grow up, things will happen in our life that change who we are. En als we groter worden, dan zullen er dingen gebeuren in ons leven die veranderen hoe we zijn, wie we zijn. I remember when I was about 10, 11 years old, my mother suddenly come back and say, we all are moving to a new place. En ik herinner me toen ik een jaar of 10, 11 was, dat mijn moeder ineens langskwam en die zei, we gaan allemaal verhuizen naar een nieuwe plek. Just within a week or so, I ended up in America. En binnen een week zat ik plotseling in Amerika. You know, to me, that is like a totally different world. En voor mij was dat een compleet andere wereld. I did not know English, the language that everybody spoke. En ik verstond geen Engels en dat was de taal die iedereen sprak. I did not know the culture. Everything is so different. En ik kende de cultuur niet, alles was zo anders. And to be honest, I don't really know how to use the stuff inside the house because I never used anything that's electric. En om eerlijk te zijn wist ik ook niet hoe ik al die dingen in het huis moest gebruiken, want ik had nog nooit iets gebruikt wat elektrisch was. But worst of all is I didn't get to live with my grandparents anymore. Maar het ergste was dat ik niet meer bij mijn grootouders kon wonen. Again, my mother dropped me off with my uncle and auntie and say, from now on, you'll be living with them. En mijn moeder liet me achter bij mijn oom en tante en ze zei, vanaf nu af aan woon je bij hun. I never met my uncle or auntie before. To me, there's somebody that's very new. Maar ik had mijn oom en tante nog nooit ontmoet van tevoren, dus ze waren heel nieuw voor mij. And again, my mother did not live with me. En mijn moeder, die woonde nog steeds niet met mij. So then I had to learn to cope with my new life. Dus ik moest leren om te gaan met mijn nieuwe leven. That is not too bad. I think we all can cope with new life when we need to. En dat was niet zo erg, want we kunnen allemaal leren omgaan met een nieuw leven als dat nodig is. But what hurt me the most that time, my first ever painful feeling, was that my mother introduced me to everybody as her nephew, not her son. Maar wat het ergste van alles was en wat het pijnlijkste gevoel is wat ik ooit had gehad, dat is dat mijn moeder me aan iedereen voorstelde als haar neefje, niet als haar zoon. At that time I was 11 years old, so I understood and I had feelings. En op dat moment was ik 11 jaar oud, dus ik begreep wat ze zei en ik had gevoelens. But because I was a boy, I did not show my feelings. I did not ask my mother, why did you do that? Maar omdat ik een jongetje was, liet ik mijn gevoelens niet zien en ik vroeg mijn moeder niet waarom ze dat deed. But instead, I used that anger, that hurt toward myself. Maar in plaats daarvan gebruikte ik die boosheid, die pijn tegen mezelf.
And I tell myself that maybe I was not her child. I was just an abandoned child. En ik zei tegen mezelf, misschien ben ik haar kind helemaal niet. Misschien ben ik gewoon een achtergelaten kind. And I felt that I was thrown away. I don't have a family. En ik voelde alsof ik was weggegooid, dat ik geen familie had. During that time, I became a teenager, so the hormones in my body mixed with my feelings. Dus in die tijd werd ik een tiener, dus de hormonen in mijn lichaam die gingen goed samen met mijn gevoelens. So I channeled that energy toward violence, anger, rebelling. En die energie die gebruikte ik voor geweld, boosheid, rebellie. Because I never see my auntie and uncle are my family, so I never really live in the house. Dus ik zag mijn oom en tante niet als familie, dus ik woonde niet echt in hun huis. I want to find my own family, so I hang with the wrong friends. En ik wilde mijn eigen familie vinden en daarom hing ik uit met verkeerde vrienden. And I caused a lot of trouble during my teenage years. En ik heb veel problemen veroorzaakt toen ik tiener was. But luckily one day I did receive a full scholarship to go to a university. Maar gelukkig ontving ik op een dag een beurs om naar een universiteit te gaan. And I took that and I left the place where I stay. En die heb ik aangenomen en ik ging weg van de plaats waar ik verbleef. I never looked back because I think that was a part of life that I do not want to see again. I took it away. En ik keek daarna nooit meer terug naar dat stukje leven, want het was een stukje waar ik niet mee geconfronteerd wilde worden en ik verstopte het. It's a part of life where I feel I was hurt and the world seems to be the one that was hurting me. En dat was een deel van mijn leven waarin ik me gewond voelde en het leek alsof het leven was die mij verwondde. But with that perception, I changed myself to be a person who is very cruel. Maar doordat ik er op die manier tegenaan keek, veranderde ik in een persoon die heel gemeen was. Because like any other wild animal, you have to be strong, you have to be cruel to survive. Dus het is als een gewond dier, je moet vechten om te overleven. And when I grew up, I always want to be the alpha dominant male in any situation. En toen ik opgroeide wilde ik altijd het dominante alfa-mannetje zijn in elke situatie die zich voordeed. It seems that I had to fight for everything. And so the people that live with me, I don't think they feel very comfortable. Het was alsof ik overal voor moest vechten en ik denk dat de mensen die met mij leefden zich niet erg op hun gemak voelden. Even in a love relationship, I honestly do not know what love really meant. En zelfs in een liefdesrelatie wist ik eigenlijk niet echt wat liefde betekende. So I really never know how to care for those that love me and those that I think I love. En dus ik wist niet hoe ik moest zorgen voor degene die van mij hielden en degene van wie ik dacht dat ik hield. So even during the time when I was in the university, my uncle passed away, I did not even come home for the funeral. En zelfs toen ik op de universiteit zat en mijn oom overleed, kwam ik niet eens naar huis voor de begrafenis. Because I guess in my heart, I hated everything that happened during that time, and they were in during that time. So I hate them also. En want in mijn hart haatte ik alles wat met die tijd te maken had. En zij waren er in die tijd, dus ik haatte hem ook. Only later, when I become a monastic, and when my auntie passed away, Maar later pas, toen ik monnik was geworden en toen mijn tante overleed. during that time, I was in a retreat in Thailand. Op dat moment was ik in een retraite in Thailand. I received the news, but again, my heart was not quite opened yet. Toen ontving ik dat nieuws, maar mijn hart was nog steeds niet echt open. So to me, it's just normal daily life, and I continued. En dus voor mij was het gewoon, het leven ging door en zo ging het.
But out of respect, I would go to the altar and place one incense stick. Maar uit respect ging ik naar het altaar en ik stak een wierookstokje aan. And luckily during that time, when we placed an incense stick, we had to come back to our breathing and be 100% present of our movement, our mind as one. En gelukkig is het zo dat als wij de wierook aansteken, dat we dan terug moeten gaan naar onze ademhaling en werkelijk helemaal aanwezig zijn voor wat we doen. Because at that time I'm placing a stick for my auntie, so I recall my auntie, who she was. En omdat ik op dat moment een wierook aanstak voor mijn tante, dacht ik op dat moment aan mijn tante en wie ze was. And suddenly a door opened, a different door. En plotseling ging er een andere deur open. Thanks to that one concentration, I was able to unlock all the suffering that I had before. En door die eenpuntige concentratie was ik in staat om al het lijden wat ik daarvoor had gehad te openen. I suddenly remember back how beautiful my auntie was. En plotseling herinnerde ik me hoe mooi mijn tante was. I remember back how much love she gave me. En hoeveel liefde ze mij had gegeven. She was like a mother to me at all time. Ze was altijd als een moeder voor mij. You know, I was a rebel. I never want to come back to eat dinner with the family because that was not my family. En ik was een rebel en ik wilde nooit avondeten met de familie, want dat was mijn familie niet. But when I come home at night, there's always food in the fridge waiting for me. Maar als ik 's avonds thuis kwam, dan was er altijd eten in de koelkast dat op me wachtte. Always a note, put this in the microwave, heat it for this minute, eat it with this, and put the sauce on. Every instruction ready for me. En dan zat er een briefje bij van doe dit in de magnetron voor zoveel minuten en eet het dan daarmee en doe er dan die saus op met alle instructies hoe ik het moest doen. And then I remember back about my uncle. En toen dacht ik terug aan mijn oom. He tried so hard to give me all the love as a father, but I did not see it. Hij deed zo zijn best om mij als een liefde te geven, als een vader, maar ik zag hem niet. He always wanted a son, and he wanted me to be his son. Hij had altijd een zoon gewild en hij wilde dat ik zijn zoon was. So he took me everywhere and showed me all the things that he liked to do. Dus hij nam me overal mee naartoe en hij liet me alles zien wat hij leuk vond. He liked to hike up the mountain. So early in the morning, we would hike all the way up the mountain. Dus hij hield van wandelen in de bergen. Dus 's morgens vroeg liepen we helemaal de berg op. But to me, I'd never want to wake up that early in the morning and hike up a mountain. Voor mij, ik had geen zin om zo vroeg op te staan en de berg op te wandelen. Especially when I live in Arizona, where it's a desert. Vooral omdat ik in Arizona woon en dat is een woestijn. You wake up at 5, you hike up the mountain, you get there by noon, and there's no tree. Je wordt om 5 uur wakker en dan loop je de berg op en dan kom je rond het middag aan en dan is er geen boom. And then you walk down. Why? En dan loop je weer naar beneden. Waarom? I was a kid, so I did not understand that. Ik was een kind, dus ik begreep dat niet. And he also took me to play golf, and I did not get it either. Hij nam me ook mee om te golfen en dat begreep ik ook niet. Again, you spend all day in the sun, try to get a ball into a little hole. Hoe kan je de hele dag in de zon doorbrengen om te proberen een balletje in een klein holletje te krijgen? To me, how could that be called a sport? So I know I like it. Hoe kun je dat sport noemen? Dus ik vond er nooit iets aan. But there's many things that he had played with me, done with me, and tried his best. But I forgot all about that. Dus er waren heel veel dingen die hij met mij heeft gedaan, dat we samen gespeeld hebben, maar ik was dat allemaal vergeten. I also have a cousin. She's a little bit older than me. En ik had ook een nicht en die was wat ouder dan ik. And to her during that time, Bon Jovi was her idol.
En in die periode was Bon Jovi haar idool. And in her room, nobody can touch her Bon Jovi albums. En in haar kamer mocht niemand haar Bon Jovi albums aanraken. But she always let me come in and listen to her music all the time. Maar ik mocht altijd binnenkomen en naar haar muziek luisteren wanneer ik maar wilde. And sometimes we crank up the music and jump up and down the bed like we were in the concert. En op een keer hadden we de muziek hard gezet en toen sprongen we op het bed alsof we in een concert waren. So in reality, I really have a wonderful family. Dus eigenlijk had ik een hele fijne familie. But because of one sentence that my mother said, Maar door één zin die mijn moeder had gezegd, because of one instant of suffering, door één moment van lijden, I take that energy and I put it toward myself. heb ik dat opgepakt en dat heb ik bewaard. And I tell myself, I am the victim. En ik zei tegen mezelf, ik ben het slachtoffer. And over again, I repeat that sentence. And I repeat my suffering onto myself. En telkens weer herhaalde ik die zin en herhaalde ik dat lijden tegenover mezelf. To the point where the suffering is so great, it consumes me. Totdat het lijden zo groot was dat het me helemaal opat. And throughout my life, 20 years, I live under that suffering. En tijdens mijn leven, gedurende 20 jaar, leefde ik onder dat lijden. Bedolven onder dat lijden. And I miss all of that, all of the love that my family gave me. En ik heb al die liefde die mijn familie me gegeven heeft gemist. And when I remember all of that, I felt very guilty. En toen ik me dat allemaal herinnerde, voelde ik me heel schuldig. Because the last time that I really say something to my auntie and uncle was the time when they come and get me out of jail. En de laatste keer dat ik echt iets tegen mijn oom en tante had gezegd, was het moment dat ze me uit de gevangenis haalden. They never really yelled at me. They didn't say anything. Ze hebben me nooit tegen me geschreeuwd, ze hebben er niks over gezegd. I think during that time they felt that they have failed me as a parent. Ik denk dat ze op dat moment het gevoel hadden dat ze gefaald hadden als ouders. And for me during that time I had so much anger in myself. En op dat moment had ik zoveel boosheid in mezelf. So I want them to say something so that way I can trigger back my anger. Dus ik wilde dat ze iets zeiden waardoor ik boos zou worden. But in their car, they never said anything. In de auto zeiden ze helemaal niks. It's just me trying to get something out of them to trigger the anger, and that's it. En ik probeerde iets uit te lokken zodat ze boos zouden worden. En dat was het. But I think during that time, all they wanted to give me was just love. Maar wat ze mij in die tijd wilden geven was enkel liefde. So you see, my dear friends, sometimes we have suffering. Dus zie je, lieve vrienden, soms lijden we. But oftenly, the suffering only happens in one instant. Maar vaak gebeurt dat lijden, vindt dat lijden alleen maar op één moment plaats. But we ourselves bring that suffering with us. We carry it with us. Maar wij nemen dat lijden met ons mee, we dragen het met ons mee. We know it is painful, but for some reason, we want to keep it. En we weten dat het pijnlijk is, maar om de een of andere reden willen we het houden. It uses some kind of energy that helps us to think that this is something I need in my life. En er is een bepaalde energie die ons doet denken dat dat iets is wat we nodig hebben in ons leven. It defines who I am, En what I do. Het bepaalt wie ik ben en wat ik doe. It gives the excuse for you, for me, to do the wrong thing when I was a teenager. En het gaf me een excuus om de verkeerde dingen te doen toen ik tiener was. Because I use it, I cannot let go of it. En omdat ik het nodig had, kon ik het niet loslaten. That's why when we practice meditation here,
En dat is de reden dat als we hier meditatie beoefenen, At first, we're just practicing breathing and breathe out. dan oefenen we eerst alleen maar inademen en uitademen. It seems very simple. Anybody can breathe. What's so special? Het lijkt heel makkelijk, iedereen kan ademen, maar het is zo speciaal. But in actuality, the action of breathing itself is a powerful tool. Maar in werkelijkheid is het ademen zelf een heel krachtig gereedschap. It allows us to come back from that suffering point and come back to this body. En het helpt ons om weg te komen van dat lijden en terug te komen in dit lichaam. Even just 1 or 2 seconds of breathing, it allows you to break away from that suffering. En zelfs 1 of 2 seconden van ademhalen helpt je om weg te komen van dat lijden. And realize that your life is here, right now. En daardoor realiseer je jezelf dat je leven hier en nu is. Your life is not in that suffering area of the past. En je leven is niet in die tijd dat je leed in het verleden. It's like every time you're able to come back to yourself, you're poking at the illusion that you have created for yourself. Dus het is alsof elke keer als je terug kunt komen naar jezelf, je naar de illusie, je vinger steekt in de illusie. And the more you're in contact with yourself, the more you see reality is right here. En hoe meer je in contact bent met jezelf, hoe meer je ziet dat de werkelijkheid hier is. When I first came to Plum Village as a novice, Toen ik voor het eerst naar Plum Village kwam als een novice, I heard that the monastic, they told me the 16 breathing exercise sutra is very, very important. toen vertelden de monniken me dat de sutra over de 16 bewuste ademhalingen heel belangrijk is. And also the 4 foundations of mindfulness, very, very important. En ook dat de 4 velden van aandacht heel belangrijk waren. And these should be the 2 sutras that I put underneath for my pillow. En dat dit de 2 sutra's zouden zijn die ik onder mijn hoofdkussen moest leggen. I tried that, but it was not high enough. It was only this high. En ik probeerde dat, maar het was niet hoog genoeg. Het was maar zo hoog. So I added another one, 42 chapters sutra, En thicker. dus voegde ik er nog één aan toe. De sutra van de 42 hoofdstukken. En die was dikker. And with those 3 sutras, I slept on thinking maybe I can do learning by osmosis. En dus ik sliep met die 3 sutra's onder mijn hoofd. En ik dacht dat ik misschien wel door osmose zou kunnen leren. It did not work. Maar het gebeurde niet. But the truth is, it's the same as learning sutras intellectually. Maar de werkelijkheid is dat het net zoiets is als met je intellectueel sutra's leren. It's easy for us to intellectually analyze and understand the sutras. Het is heel makkelijk voor ons om intellectueel gezien de sutra's te lezen en te analyseren. But that would not help you either. It Maar would not work. Maar dat helpt niet, dat werkt niet. We have to practice day by day. We moeten elke dag oefenen. And for me, it took me more than 8 years just to practice the first 4 exercises of breathing. Dus het kostte mij meer dan 8 jaar om de eerste 4 oefeningen van ademen te oefenen. I made it a habit for me, whenever I can, to follow my breathing. En ik probeerde wanneer ik maar kon mijn adem te volgen. To follow the awareness of my body movement. En om mijn lichaamsbewegingen te volgen met mijn aandacht. And thanks to all of that practice for 8 years, it happened that one day. En dankzij al die dingen die ik 8 jaar lang geoefend had, gebeurde er op een dag iets. In that one moment,
when I placed the incense stick. En dat was het moment waarop ik dat wierookstokje aanstak. And it helped me to open a new door, to see a new perspective. En dat hielp me om een nieuwe deur te openen en het vanuit een ander perspectief te zien. And to see that I had the wrong perception when I was a child. En om te zien dat ik als kind het verkeerd gezien had. And all my suffering was just because of one wrong perception that I held on to. En dat al mijn lijden voortkwam uit één verkeerde interpretatie waar ik aan vasthield. Let's listen to one sound of the bell. Laten we nu naar één klank van de bel luisteren. More energy. Meer energie. You know, when we look at this coffee, Als we naar deze koffie kijken, the coffee is black or white. dan is de koffie wit of zwart. It's bitter or sweet. Het is bitter of zoet. It's good or bad. Het is, lekker of niet lekker, goed of slecht. Actually, it's just our perception of it. Maar dat is alleen maar onze waarneming. Hoe we er naar kijken. Coffee is just coffee. Koffie is gewoon koffie. And that's the same thing in life, my friends. En zo is het ook met het leven. Sometimes we look at things that happen and we judge. Soms kijken we naar dingen die gebeuren en we hebben er een oordeel over. For example, when we see a snake eating a frog, Bijvoorbeeld als we een slang zien die een kikker opeet. the first thing will come to our heart is, poor little frog is the victim. Dan is het eerste wat we denken, arme kikker, hij is het slachtoffer. And the snake, evil, slithering, poisonous thing. En de slang is een kwaadaardig, giftig ding. So the snake become an evil, bad thing. Dus de de slang wordt kwaadaardig, slecht. But if we see the frog eating the insects, Maar als we de kikker insecten zien eten, eating all these annoying mosquitoes, al die vervelende muggen eten, and all these bugs that could sting you or bite you, en al die beesten die kunnen steken, sometimes we say, it's pretty good. Glad we have frogs. dan zeggen we, oh, nou, dat is wel goed. En alsof we kikkers waren. So the way that we look at the world is through our eyes and our experience. Dus de manier waarop we naar de wereld kijken, dat hangt af van onze ogen en onze ervaring. We judge. We think that something is good, something is bad. We oordelen en we zeggen dat iets goed is of iets slecht is. Sometimes we see other people as mean, evil. En soms zien we andere mensen als gemeen of kwaadaardig. But the thing is, when we really look at life itself, it's different. Maar als we echt naar het leven zelf kijken, dan is het anders. In life, everything changes and everything happens based on conditions. In het leven verandert alles en alles gebeurt op grond van de voorwaarden die aanwezig zijn. For example, if I look at myself in the mirror this morning, I look the same. Bijvoorbeeld toen ik vanochtend naar mezelf in de spiegel keek, toen zag ik er hetzelfde uit. I'm the same person as I was yesterday.
nothing really changed, right? Dezelfde persoon die ik gisteren was, niks is er echt veranderd. But when I feel my hair have grown a little bit. Maar als ik dan mijn haar voel, dan is dat een beetje gegroeid. So physically, I have changed a little bit. Dus eigenlijk lichamelijk gezien ben ik een beetje veranderd. When I compare myself to the 10-year-old child that I was, I changed a lot. En als ik mezelf vergelijk met het 10-jarige kind dat ik was, dan ben ik heel veel veranderd. Like the onions that my sister has shared yesterday, we have many, many layers that make up who we are. Net als die ui waar de zuster het gisteren over had, we hebben heel veel lagen die bepalen wat we zijn. My feelings also change a lot. Mijn gevoelens veranderden ook heel veel. Compared to the 10-year-old child, my perception of the world changed greatly. En in vergelijking met dat 10-jarige kind is het heel erg veranderd hoe ik naar de wereld kijk, mijn perceptie. And since then, my mental formations, some seed have been watered and some have stayed more dormant. It depends on my own experience in life. En ook mijn mentale formaties, want sommige zaadjes hebben water gekregen en andere niet. En dat hangt van mijn ervaring in het leven af. And as an adult, my conscious mind, what I want, what I see in life, also change. En als volwassene, dan zie ik dat wat ik in het leven zie, dat dat ook verandert. So even since yesterday, I'm actually a different person already. Dus zelfs sinds gisteren ben ik nu alweer een andere persoon. And when we look at the person who have caused us the hurt, En als we dan kijken naar degene die ons die pijn heeft veroorzaakt, the one that have harmed us, degene die ons pijn heeft gedaan, and we hate that person with all our heart, en die we met ons hele hart haten, but you have to ask yourself, does that person still exist? maar dan moet je jezelf afvragen, bestaat die persoon nog? Do you, as that victim, still exist? Besta jij nog als dat slachtoffer? This is the wisdom of impermanence. En dat is de wijsheid van de vergankelijkheid. When we look at things, many things happen because of another reason. En als we naar de dingen kijken, dan gebeuren er heel veel dingen door een andere reden. Even the terrorist, even the rapist, even the murderer, there are conditions that cause them to become who they are. Zelfs de terroristen en de verkrachters en de moordenaars. Er zijn omstandigheden die ervoor gezorgd hebben dat ze geworden zijn zoals ze zijn. So when my mother have said that to me, during that time, she's a different person. En dus toen mijn moeder dat tegen mij zei, in de loop van de tijd is ze een andere persoon geworden. There are things that I did not understand, that I did not know, that caused her to become who she was. En er zijn dingen die ik niet begrijp en die ik niet weet, maar die ervoor hebben gezorgd dat zij was zoals ze was. So when we look at that, it's easier for us to forgive those who have hurt us. En als we er op die manier naar kijken, dan is het makkelijker voor ons om de mensen te vergeven die ons pijn hebben gedaan. And if you want to go a little bit farther, imagine 300 years from now. En als je nog wat verder wil gaan, denk dan eens aan over 300 jaar. Where will you be and where would that person be? Waar ben jij dan en waar zal diegene dan zijn? Ashes to ashes, dust to dust. That's all we will be. As wordt weer as en stof wordt weer stof. So when we look at things like that, we look at time and space, it's easier to see that we nowadays is a different person. Dus als we dan op die manier naar dingen kijken, in ruimte en tijd, dan wordt het makkelijker om te zien dat dat ik een andere persoon ben. Like for me, I see that I'm no longer the vulnerable 10-year-old child. I'm a man now.
En ik kan zien dat ik niet meer dat kwetsbare 10-jarige kind ben, maar dat ik een man ben. And so I should not hold on to the hurt, the suffering of the 10-year-old child. Dus ik moet me niet vast blijven klampen aan het lijden en de pijn van dat 10-jarige kind. So using that perception, you see you are much different nowadays than you were. Dus als je daarnaar kijkt, naar die manier, met die manier van kijken, dan zie je dat je nu heel anders bent dan dat je vroeger was. And everything that happened, it happened in the past. En alles wat gebeurd is, dat is in het verleden gebeurd. The question is, what do you want to do from now and beyond? Maar de vraag is, wat wil je van nu af aan doen en later? But I know sometimes that suffering can be very, very large, huge. Maar ik weet dat lijden heel, heel groot kan zijn, geweldig groot. And sometimes it's very difficult to let go or to break away. En soms is het heel moeilijk om dat los te maken, om ergens anders heen te gaan. And throughout my travel and tours, I have known many stories of young men and women. En vanaf mijn kindertijd heb ik heel veel verhalen gehoord van jonge mannen en vrouwen. They were only about 20 years of age, but their suffering is so great. Die pas 20 jaar oud waren, maar zo'n enorme hoeveelheid lijden hadden. To the point where it consumes them and they don't have any more energy to even break out of that suffering. Tot op het punt dat ze geen enkele energie meer hebben om zich los te maken van dat lijden. Because they exert so much energy of hate, anger, suffering back into themselves. It hurts their own body and mind. Want ze brengen zoveel van die energie van haat en boosheid terug naar zichzelf, dat het hun eigen lichaam en geest beschadigt. And the tension is so strong that it forces them to shut down. En die spanning is zo groot dat het ervoor zorgt dat ze dichtklappen. This is just like the athletes who they exert so much and so to the point where the body just collapses. Het is net als die atleten die zo hard rennen dat er een moment komt dat hun lichaam in elkaar zakt. And this is the collapse of the mind, and it's such a sad story. En dit is het in elkaar zakken van de geest en dat is zo'n triest verhaal. Because many of them have chose to end their life because they cannot take it anymore. Want velen van hen hebben het besluit genomen om hun leven te beëindigen, want ze kunnen niet meer. If only they can break through and see that were all just an illusion. Als ze maar enkel een doorbraak zouden kunnen maken en weten het is slechts een illusie. If only they can find a different energy to motivate them to go on. Als ze enkel maar een andere energie zouden kunnen vinden om hen te motiveren om door te gaan. The last few months ago, I had a chance to come to Vietnam on a tour. Een paar maanden geleden had ik de gelegenheid om naar Vietnam te gaan op een tour. I went and visited a temple, Bodhi temple in the north of Vietnam. En ik heb de Bodhi-tempel in het noorden van Vietnam bezocht. Most Venerable Nun Shitai Dam Lang took us and showed us her temple. En de hoogvenerabele non die nam ons mee om haar tempel te bezoeken. For me, it's just a casual visiting, nothing more than that. En voor mij was het gewoon een bezoekje, niks meer dan een bezoekje. And suddenly she brought me into this one room filled with little children. En plotseling nam ze me mee in een kamer vol met kinderen. For me, I have a little bit of fear when I see little children, little babies. Ik word altijd een beetje bang als ik kleine kinderen of baby's zie. To most of my monastic sisters, they would run toward the baby, but I usually go the other way. Dus de meeste van mijn monastieke zusters die zouden naar die baby's toe rennen, maar ik ga liever de andere kant op. This is the reason why I want to be a monk. No babies. Daarom wil ik monnik zijn, geen baby's. And when I enter the room, my worst nightmare.
En toen ik die kamer binnenkwam, werd mijn ergste nachtmerrie werkelijkheid. Stinky diapers. Stinkende luiers. But of course, we had to go in and visit. Maar natuurlijk moesten we naar binnen gaan en het bezoeken. And in the center of the room, I saw a little boy. En in het midden van de kamer zag ik een klein jongetje. He was only about a few weeks old, not even a month old. Hij was pas een paar weken oud, nog niet eens een maand. He could not crawl because his hand does not have bones. The bones only go up to here. En hij kon niet kruipen, want in zijn hand zaten geen botten, want die botten die kwamen niet zo ver. And unlike the children that I seen today, in his eyes, there was such sadness. En anders dan bij de kinderen die ik vandaag heb gezien, was er in zijn ogen zo'n enorme verdriet. He was a really abandoned child. Hij was echt een achtergelaten kind. His mother had thrown him into the trash. En zijn moeder had hem weggegooid bij het afval. And luckily, in the morning, somebody found him before he died. En gelukkig was er iemand die hem 's ochtends vond voordat hij dood was. Can you imagine a child? The first thing you want is the loving kindness of your mother. Kan je dat voorstellen? Als kind is het eerste wat je wilt, is de liefde van je moeder. The protection of your father. En de bescherming van je vader. But here, this poor little boy, he found himself dying in the trash. Maar dit kleine jongetje, die was aan het sterven in het afval. At that time, I did not think about anything anymore. En op dat moment dacht ik nergens meer aan. I just came and picked him up and hold him tight to my heart. Ik pakte hem op en ik hield hem dicht tegen mijn hart. I can feel his breathing, his small lungs rising and falling. En ik voelde zijn ademhaling, zijn longen op een reizen en weer naar beneden gaan. I can feel his little heartbeat against mine. En ik voelde zijn hart tegen het mijne slaan. For the first time in my life, I think I knew what it meant to be a father. En voor het eerst in mijn leven denk ik dat ik begreep wat het is om vader te zijn. So I just hold him in my chest and breathe with him. Dus ik hield hem enkel tegen mijn borst aan en ik ademde met hem. His body become part of my body. He is my flesh and blood. En zijn lichaam werd een deel van mijn lichaam. Hij werd mijn vlees en bloed. And that's what all I wanted to do. Just hold him. And hold him forever. En dat is alles wat ik wilde doen. Hem vasthouden en hem altijd blijven vasthouden. I don't think he really cared at that time if he was living in a Buddhist temple. En ik weet niet of het hem op dat moment wat uitmaakte of hij in een boeddhistische tempel woonde. I don't think he really cared if there was a monk holding him. En ik denk dat het hem niks uitmaakte, dat hij er niks om gaf, dat het een monnik was die hem vasthield. And all the money in this world would not make a difference to him. En al het geld op de wereld, dat zou geen verschil maken voor hem. All he needed at that time was just love. Alles wat hij op dat moment nodig had, was enkel liefde. For me, that's how I see the world nowadays. En nu is dat voor mij hoe ik de wereld bekijk. In this world, all this world ever needs is love. En alles wat de wereld nodig heeft, is liefde. All this ever need is protection, a future. Alles wat nodig is bescherming en toekomst. And for me, that gave me strength. That gave me energy. En dat gaf me kracht, energie. To be honest with you, I don't think any suffering from now on will change
who I am. En om eerlijk te zijn, denk ik dat er vanaf nu af aan geen enkel lijden is dat kan veranderen hoe ik ben. Because in my heart, I always have the strong love. And that will be my source of energy to move on. Omdat ik in mijn hart altijd die grote liefde heb. En dat zal mijn bron van energie zijn om verder te gaan. If I ever hit any suffering, all I have to do is think about that little boy. And I know what I need to do. En als ik ooit een lijden tegenkom, dan is alles wat ik hoef te doen, is aan dat jongetje denken. En dan zal ik weten wat ik moet doen. It's the same for you too, my dear friends. En dat geldt ook voor jullie, lieve vrienden. We all have our suffering. We hebben allemaal ons lijden. Some's really big, some not so big. En voor sommigen is het heel groot en voor anderen niet zo groot. But don't go into that suffering and use that energy. Maar ga niet in dat lijden en gebruik niet die energie van dat lijden. It will eventually destroy you. Want dan zal het je het uiteindelijk vernietigen. It will eventually destroy all the people around you who you love. En het zal de mensen om je heen, waarvan je houdt, vernietigen. But through the practice, coming back to ourselves, understanding ourselves, Maar met behulp van de beoefening, door terug te komen naar onszelf te begrijpen. and tap into the power that you always have. En in te tunen op die kracht die altijd in je is. That power is your heart, your love. En die kracht, dat is je hart, je liefde. Use that. Use that as your motivation. Gebruik dat als je motivatie. Use that as the energy to overcome all of your sufferings. En gebruik dat als energie om al je lijden te overkomen. Because this world is not just you. Want deze wereld bestaat niet alleen uit jou. Our children, all of our children will need us in the future. Al onze kinderen zullen ons in de toekomst nodig hebben. And what they need is for us to love and care for them. En wat ze nodig hebben is dat we van hen houden en dat we voor hen zorgen. To ensure that they still have a future to grow up in. En om ons ervan te verzekeren dat er nog steeds een toekomst, dat er nog steeds een toekomst voor hen zal zijn. And we also have to learn to love even the mother who has thrown her child away. En we moeten zelfs leren om van de moeder te houden die haar kind weg heeft gegooid. Because that conditions have created that mother. Omdat het de omstandigheden zijn die die moeder hebben voortgebracht. So by practicing caring for each other, caring as a family, we can prevent the next mother like that. Dus als we voor elkaar kunnen zorgen, als een familie voor elkaar kunnen zorgen, dan voorkomen we dat er nog zo'n moeder zal zijn. We can make sure that all child will have a beautiful future. En we kunnen ervoor zorgen dat alle kinderen een prachtige toekomst zullen hebben. With their smiles, carefree. Vol van glimlachen en zonder zorgen. So that way when they encounter any suffering, they have a place to come back to. En zodat later, als ze lijden tegenkomen, ze een plaats hebben om naar terug te keren. That beautiful childhood that they all deserve. Die prachtige kindertijd. So in practice, we don't just practice for the sake of practice. Dus als we oefenen, dan oefenen we niet enkel om te oefenen. We practice to help ourselves to have a clearer mind. We oefenen om onszelf te helpen om een meer heldere geest te hebben. To have a clear direction of where we want to go. Om een duidelijke richting te hebben waar we heen willen gaan. And don't think that you're too old to do it or too young to do it. En denk niet dat je te oud of te jong bent om dat te doen. Our number, death, come at any time, at any age. De dood kan op elk moment en op elke leeftijd aankloppen. So we know from now to that point
what is it that we want to do. En dus we weten wat we willen doen van nu tot dat moment aanbreekt. And that could be an object of your meditation. En dat kan een voorwerp zijn van je meditatie. But together, I think we will go toward a very beautiful direction. Maar samen zullen we in een hele mooie richting gaan. And practicing together will continue to hold the flame. En als we samen oefenen, dan zullen we die vlam in levend houden. And I do believe that we can create a better future for our children. En ik geloof echt dat we een betere toekomst voor onze kinderen kunnen creëren. Thank you, dear friends, for allowing me to share. Dank jullie, lieve vrienden, dat jullie mij hebben toegestaan om dit met jullie te delen.